Dat one taki you ready bakka. We bar vanaf post 1. Bankstel crew in Baghdad. Bigs in California. Im Sabi in Sodom. Goodfellas na Dodge. Turkey na North Society. Maka Central. Dem bus pick-up truck en taxichauffeurs. Te kom met you, sa subscribe. Tapa YouTube channel Dek-O-Logish bekeken. Wet is na A Dek-O-Logish. Afgestudeerd van Dek-O-Logish faculteit. Gespecialiseerd in die Dek-O-Logische wetenschappen. Master in Dek-O-Logie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. A Dek. Wel is de ube Jeremiakba dat mogelijk afvuil ophaal bokong in gevaar, want dat wagiman tak dene contact dot tomorrow. Wel de arkisi luister en kom tot rust, want geberekend taki. Naar zeggen voor mevrouw Claudia Hasselbank Maatsen, hoofd van de afdeling vuil ophaal bij het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Dat is er niet goed gecommuniceerd vanuit de kant van de vuilophalers, want het gaat om maar 5 bar heeft door 4 sani na dengo 4 sani zo. Het gaat hier om 5 vuilophalers die eerder hadden aangekondigd dat de mouw tapuripa gelijk naar een dienstverlening komt aan overheid wegens assentiment non-dority en dat de taxen willen de overheid pakken aan hun enkel en niet pakken aan hun enkel als wanneer je achter iemand staat en je houdt die persoon zijn enkel vast. Nee, pakken bij de enkel en slepen naar de groene tafel, niet die tafel van Groenjari. Nee, ik heb het over de rechter, want im geberekend taki assentiment non-dority, maar na zeggen voor een afdelingshoofddisie dan eigenlijk de vuilophalers de nog 5, nee, het gaat om maar 5 neji ahertori. Dus dan met denka pok of de artiest tak van de sande en dan tak en baka dem doen let pedemande. Dus was het heel verhaal van mevrouw Hasselbank Maatsen, dan gaat het hier om 5 vuilophalers die niet op tijd hun zaken administratief in orde hadden gemaakt, zodat eigenlijk aan betaling kan geschieden. Maar in geberekend de ene is dood, oh, is de anders brood. Dus het gaat om maar 5 die zijn uitgevallen en 5 andere mensen zullen hun plaats nemen. Nee, niet 5 andere mensen zullen hun plaats nemen. Andere vuilophalers zullen deze 5 routes dus overnemen. De ene is dood, komt er de ander zijn brood. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Tap. A Dek. Wedang media versus social media. En de social media ook al lezen saneren dat every day they're reshuffling, they're gonna be reshuffling. Yes, they're reshuffling, they're gonna be reshuffling. En de social media. Maar in een media's review hebben we kunnen begrijpen dat er een mogelijke reshuffling opkomst is. En dat minister John Goyo van Sport en Jeugdzaken mogelijk op de reshuffle-stoel zat. En ook Ubeko Jeremia dat hij Jerry kent. Nee, geen Jerry die kan. Het is Jerry Miranda, die oud-monteur. Even naar mobilet, allemaal bij Mickey of naar Sundap. Nee, maar we kennen hem als oud-monteur XDC van Para-Apocalypto. Je weet wie ik bedoel. Waar de geruchten ben door de ronde dat mogelijk deze 2 ministers zouden worden gereshuffled. Maar tot en met nu toe, Unoma kiest nog een permanent uitsluitsel dat werkelijk de minister het babi heeft. Wakak mopo dape maar zo. Dus de wakak mopo, het is een zijn er nog. Wat im gebreken. Naar zeggen voor John de Goyo. Dan werd er zomaar veel speculaas verdeeld. Dus zwaar gespeculeerd over haar mogelijk vertrek. En dat zij op curatele of onder curatele zou zijn gesteld. Dat ze geen stukken meer mag tekenen. En dacht nee, dat is het rijk der fabelen. Dat zomaar dus mijn taxibedrijf full tank operatorisch. Maar die andere ministers houden hun lippen stijf op elkaar. Want if de actieminister wel zijn, dan minister wel zijn, maar dat geen commentaar. Maar bent u commentator? En dat nee, geen commentaar. Je leest haar tekening en Volvo. Tap, A Dek. En daar is hem bij Boko Pondom, Saptak Yuta, Aika, Tap,
Dek, dus me bara des maf mi dapa waki basu 1, 2 en 3. Des ma dape in Brokopondo Centrum dape na winkel poki ego talk so. We arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Je kent die taki misschien, Garimpero no sken takunara, dat wil zeggen dat die goudzoekers, die gouddelvers, de mannen wajere next. Maar in Adrei Pada gebied, dat san no luke wakatumsi bununus. Want we hebben gehoord dat de hele meneer voor de tweede keer. Ik heb het over de president zijner ezeligheid, zijner excellentie. Deze Delano Wouterse op Tapuripa aanwezig was. Isabi, we weten niet als hij een nieuwe minister is gaan zoeken daar of een minister. Kan je de ingitaging? Ik wil ook wel lukken dat je shibu voor sterjaren. Actie wap de mini wan het de nou kon nagron kon de was sterge jere. Zo. Maar dat we in Abdorpu Dreipada. Daarna ongedestilleerd blik van het dek den Garimpero dat we klapstoel, baksteen, hijskrans, kop daar den bakka. Want hoe kon je meer tak na man in black? Nee, ano aliens de mij zoeken. Ik heb het over een securitybedrijf helemaal in het zwart gestoken, zwaar gewapend. Het Tapuripa afveld dat we Giden Garimpero tussen Tapuripa en Dreipada. Maar wat gebeurt eigenlijk in een specifieke kwestie, jongens? Wat is dat tak me, like Dek-O-Logish? Amafa kade. Sa ook toe 3 jaar Uroko in Agarimpo. Ja, ik heb ook zelfs 3 jaar gewerkt in de goudvelden. Dus usafa sanego. Mi ben dena mij na ingepoel die de ma soet munga trouwen. Nee, ano zomaar we taxibedrijf kom met you leesa tekening en volvo. Wat er nu gebeurt daar in Dreipada? Wat hem geberekend? Taki minister Lambek, ik heb het over minister Dodson van NH. Bemelde alle den Garimperos naar de jongeren uit de omgeving die aan goudwinning willen doen. Tak lukuno, Anton de Kom had iets geleerd in den vreemde toch. Dat is organisatie. Dus allemaal bestel voor soort man. Minister Lambek me bedoel. Bedoel een voorstel naar de buurtbewoners, dorpbewoners dat de man georden desrevi, zodat den kan kies een concessie van Dreipada om zelf daar aan goudwinning te kunnen gaan doen. We zo gezegd, zo gedaan, want dat heb ik goed op een residentie voor een hele meneer voor de tweede keer op Brokopondo. Je weet waar ik bedoel toch, Brokobaka. En is een fasanego, efigua Brokobaka, faye kombaka. Kan die ben de waka maar je draai kolekwa Brokobaka man. Zo. Maar in een specifieke kwestie, dan was er op Brokobaka alle overeenkomst bereikt tussen gouddelvers van het Tapuripa gebied en gouddelvers voor het Dreipada gebied. Tak na samen de man bogoroko in een gebied. Maar die puntje kondoro paaltje, dat paaltje sungu en puntje lassie zo. Want een veiligheidsbedrijf bekon kota heer passie tap dape. En als een nagama kapitein nga dembasia. Want Isabina lek van hele meneer, hij zong het in de markt toch. Teodoro suma preso, barado tiwaudo, bara. Dus als je ergens aankomt, moet je niet tekeer gaan als een beer. Maar je moet vragen wie daar de verantwoordelijke mensen zijn, de leiding. Want je komt ergens aan. Isabi toch, ik go actie voor gaman kapitein zo dembasia. Isabi dus sasanego. Maar dat die abasha dape, jere tak na ongedestilleerd fofong etek den Garimpero dape. De abasha schreef go actie zij gebeur. We de tega abasha even no 3 buwe soetie lek wan pakira. Zeg jongen, zeg. Maar zeg. Sabro kopondo dape jongens. Zo. Dus dan ik mijn telefoon. Dan bel mevrouw Diana Pokkie. Tak mevrouw Diana Pokkie. Maar zij gebeurt dat ik luister, zie, kijk, hoor, begrijp en verstaan. Eigenlijk een bedoeling ben de tak de man bem zitten dat ik Giden Garimpero van het gebied. Om daar zelfs een goudwinning te kunnen gaan doen. Maar als dan kon de ordening goudsector. Als dan kon de onderling goudsector. Want tef kabado weer dat die een concessie voor Dreipada Odoroti naar Grasalco. En dat meneer Sergio Apchinkoko, Sergio Akimboto eigenlijk, zwaaien als scepter dape. En dat anolik van is maar bij de heer berekening. Dus dape hier zijn babo kopondo die haika tapa dek no de. Moest tegen me zeggen gebeuren Dreipada. Je leest haar tekening en volvo. Tapa dek.
En is de bemelde jukba dat den colleges stap A Dek de no de vertraag. Nee, want die colleges van het Dek-O-Logish faculteit, die kan je nog steeds blijven volgen zolang je subscribe op haar YouTube channel. Dek-O-Logish bekeken, doe het gelijk. Nee, dat mist door een enkele college. Maar in gebreken, de actie van de werknemersfederatie bij universiteit is verscherpt. Misschien was het bot waar de masra pemtje somoro zo. Hugo is gekoefd kaffiezet. Welke Hugo bedoel je? Is het lieve Hugo? Nee, die was lief. Is het Hugo Bosch? Nee, dat is een parfum. Ik heb het over Hugo Blanker. Die gaf te kennen dat eigenlijk Anoma stel je voor dat sinds vorige week eigenlijk een situatie dat bij de boenunus, dat wil zeggen sinds vorige week zoals een dekkenlist ons had gemeld, worden er geen colleges verzorgd op A Dek. Maar tot en met nu toe er geen enkele vorm van handreiking gedaan is vanuit het ministerie. Fukolukulaki. Uka seta zal ik van Damaru naar Rotman bij Singapore toch. Kom ik me los you op. Dus nog niemand is echt komen kijken naar een oplossing. Kan je je voorstellen? Dus als het werkelijk zo is dat men zo nalatig omgaat met de zaken die moeten gebeuren bij het hoogste onderwijsinstituut in Suriname, A Dek, niet A Dek, want dat is een Dek-O-Logish faculteit, maar bij op de medische faculteit, bij op de wetenschappelijke faculteit, dan de juridische faculteiten, dat de man ook kan komen dat we appetijten, ze hebben toch zo'n appetijt, maar bedoel appetijten, dat we jongens, zo, maar arkisie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Naar zeggen voor Sunil Soeknandan, woordvoerder voor een werknemersfederatie universiteit, dan tenanga no a actie et tango doro, zolang ik een oplossing no kon en ageerleki, no een enkele vorm voor communicatie, no kom met de man wat gaat men doen om eigenlijk de situatie op te lossen, want de dekkenlisten die ook op A Dek zitten, melden me like Dek-O-Logish, dat dekken, het kan toch niet Dek-O-Logish, van me tak luister nou, me actie zie, luister en no me kon begrijp, zij gebeur, dat eigenlijk het niet in de bedoeling ligt om de studenten te duperen, maar bepaalde toren dat we moest los op. En dan zeggen we meneer Hugo, welke Hugo? Geen lieve Hugo, want die is lief. Geen Hugo Bos, maar Hugo Blanker, dat ma Fentaki, dat ma Fire. En zo maar, nee. Koyeba, you Fire. Nee, dat is een andere pokus. Koyeba bij Fire in die tijd van Ghetto Crew. Maar dit is na VP, you Fire. Why wo. Oh, minister, you Fire. Allah de ma Fire. Want tot en met nu toe hebben ze geen enkele moeite gemaakt om met spoed de situatie daar op te lossen. Dus de actie van de werknemersfederatie bij universiteit daar is verscherpt. Ik kan kotielijk wat schermes nou. Je leest haar tekening en Volvo. Tap. A Dek. Wel, betek ik ba tak den kel mek bus voetja straf. Mang mo een directeur van justitie kan go fado in wang. Want hij weer wat grijspakkie. Nee, en hij weer grijspakkie. Maar zij gebeurt in deze specifieke kwestie eigenlijk. Zo. Wel, een vermoedelijke justitiële crimineel doet aangifte. Hij doet aangifte? Maar wacht, dus wat zij gebeurt eigenlijk? Henry S., onderdirecteur Algemeen Beheer, tevens waarnemend directeur van Justitie en Politie, doet nu een contra-aangifte wegens laster. Wat die andere man die zei, man doet aangifte. Dus wat zei gebeurd? Ik begreep het door dus eigenlijk. Wat gebeurt er in deze kwestie? Oh, hij zegt aangifte te doen wegens verduistering en valsheid in geschriften. Wat Amma vindt dat eigenlijk een beeld in worden gecreëerd alsof hij dingen zou hebben gestolen. Maar man dat nee, niets daarvan is minder waar. Bij het aantreden van minister ad interim Ferdinand Welsijn, dat eigenlijk een waarnemend directeur Henry S. zonder aangave van reden de Matega, maar hier is de eindhalte. Waar is de eindhalte? Vooraf van het gebouw tot hier en niet verder. Hij zou die werkruimte waar hij werkte niet meer mogen betreden. Het was op slot. Zo. Persoonlijke bezittingen toebehorend aan Henry S. waren opgesloten in zijn kamer en hij mocht het gebouw niet betreden. Dus dat mag berekenen dat via een advocaat Valerie Piquet dat mijn actie via deurwaarde explode, dat de man met qua einde na afverbod, zodat een man kan dorten in een camera voor ticket teen en tander. Maar ik heb berekend dat hier minister ad interim Ferdinand Welsijn in
in afwezigheid van meneer Henry S. die opdracht voor broko goeinasan. Dus ze zijn geen installateurs als Floyd, ze zijn uitstallateurs. De man brokadoren om naar binnen te gaan. Jongen, na contra. Zo. Dus volgens Henry S., de vermoedelijke justitiële crimineel in deze kwestie, dan ligt het nu aan hem om aangifte te doen wegens laster, want zijn naam wordt door een slijk gehaald. Wel, wij bennen en blijven benieuwd. A Dek. En dan een taxibedrijf Atoris full tank over zijn gebeurde op de hoek van de Topaz en de Goudstraat. Wel, chauffeur in deze kwestie. Meneer Landbrug, hij betuigt spijt omdat hij had een verkeerde inschatting gemaakt. En kijk, men zegt vaak, sorry is a sorry word to say, maar liever te laat dan nooit. Hij betuigt spijt. En dan man tak, nou, verkeerde inschatting, amameki. En kijk, het kan gebeuren. Het kan gebeuren, alle de man TAD. Tap A Dek, de bus, pick-up, truck en vooral de taxichauffeur. Sabasandis, in het verkeer moet je reflex heel snel zijn en je maakt een keus. Remmen of gas geven. Remmen of gas geven. Isab, de kati nanga dong na gevolg is bepaald, toch? Oké, we disbogers de kati die amangigas, maar atron dong die oesje gevolg. Dus hij heeft er spijt van en hij begrijpt het dat de ouders ja misschien teleurgesteld zullen zijn, maar het was een verkeerde inschatting van deze buschauffeur. En hij is wel blij dat er geen grote gewonensgevallen zijn. En hij hoopt niet dat de kinderen een trauma ervan overhouden. Maar laat dit een les zijn voor alle andere vervoerders, schoolvervoerders. Met bedoel, in een verkeer heb geen haast. Sta liever op je remmen dan op je gaspedaal. Je lasertekening en Volvo. A Dek. En dat ook is een geval voor een Granny Batman. En je kent die volgorde Dek-O-Logish al toch. Lady Batman, dat zijn de mannen die feiten plegen tegen vrouwen. Baby Batman, dat naar de massa in mishandel kinderen. En die Granny Batman, oh dat de massa heeft voor opa straat, jongens. Zomaar Arkiesie, luister. En vol voor wat er is gebeurd in deze kwestie. Een 78-jarige man is beroofd. Het gaat hier om een Nederlander die zondag in Paramaribo liep aan de Oude Hofstraat. We luisteren mensen. Van een toerist kong. If toerist, ik kies een attractie voor een moffum koffum. Het kan toch niet? Ik kan niemand toch niet verrassen met. Maar het is een Surinaamse moffum koffum, alsjeblieft. Nee man. En of dat dan man kong. Hou toch op man. Maar ze heeft zanga den crimineel na kondere Engelen jongens. Zo. Wel, deze toerist. De 78-jarige Nederlander werd aangevallen door een rover en kreeg enkele vuistslagen in het gezicht. Moffum, koffum, waardoor hem gemereken amalens kon tapuripa dof or no China Eastern acrimneri bradiskopu in deze kwestie. Dus hij heeft de verdachte niet goed kunnen zien en een camera ter waarde van 2000 Srada SRD werd hem afhandig gemaakt en die man is daarna gelijk weggerend en hem gemereken taki van opa Lens Kondof or no China Eastern soort se acrimneri bradiskopu longo, maar de zaak is in onderzoek voor sa precies suma na a Granny Batman disi, want ano inwa agustaat wetang. Dek-O-Logish bekeken. Wel, Nieuw-Mond Suriname. Bige mek toevluchtsorde dape in a binnenland want im geberekend taki. De you Sabrina sakan komen te wanen dat im treffen you voorbereidingen. In het Paramakaans gebied zijn er diverse eilanden waar er nu hoogbouwwoningen worden neergezet als veiligheidsoord in geval er watersnood komt. Want isaptakwa jaartekba watrabe sungudape en im gebreken volgens een Nieuw-Mond-topper Albert Ramdin is dit een onderdeel voor een sociaal programma. Want in ook een dena gebied, je urokoina na zo'n gebied, een sentiment, ik kom te wanen, maar je net taekwondo nothing to the people. Dus je moet wat doen voor die mensen. En de man begint treffen de nodige voorzorgsmaatregelen in geval water komen te wanen. Full tank. Dat auto hier president, peres maar kan vluchten. Dus nu al voorbereidingen gemaakt voor een eventuele watersnood. Je lasertekening en Volvo. A Dek. En waar zijn alle strijders? Want allemaal jongens zijn strijders als Mandela. Waar zijn al die Surinaamse Delas en Doodles pedende show?
Vakbonden en organisaties steunen het illegaal protest. Wacht even. Is een protest legaal of illegaal? Maar Coco begrijpt eigenlijk precies zijn gebeuren. Want we hebben een x-aantal protesten gehad in dit land. Isaba waf de etetong. Asan no kan. Heer die des mij luku de meter. Tramai ser de auto. En de regering no man. Oké, dus je begrijpt wat ik bedoel. We arkisi. Luister, hoor, begrijp en verstaan. Die donderdag aanstaande 22 de Oejenetak tegenover het regeringsgebouw aan de Dr. Sophie Redmondstraat dat we protest ode tegen een situatie in I Love SMA Suriname. Hoe ben je voor ADC? Mike Nerkes volgens mij is hij al beter? Hij is al beter. Want ja, kies een schot toch? Nee, iemand had op hem geschoten. Want maar zoet ADC, maar man die zoet ADC na SMDC. Zo, SMDC dat hij met een schot, not hot, bemelde dat eigenlijk een organisatie Next Generation nog vraagt wat vergunning aan. Maar je moet één ding goed begrijpen. In een context hebben we regels. En wanneer je de regels niet kent, dat je moet zeggen, maar je go bij dingen voor actie. Maar in deze organisatie, dan kon je meer dat er veel mensen zijn die juridisch goed gebekt zijn. Dus deze go make you huiswerk. Maar organisatie die stak ik bij de no actie, no vergunning. Want volgens mij sinds laatst die de machine dat de politie bij een actie laatst heel Duisburglaan had gebarricadeerd. Nou, als de politie het mag, dan mogen we het ook. Nee, two wrongs don't make a right. En ano inwa agustaat we tang. Maar desondanks dat verschillende vakbonden en organisaties steun hebben toegezegd aan de protestactie die er gevoerd zal worden aan de Dr. Sophie Redmondstraat bij het monument van de gerechtigheid en vrede. Dus wij binnen en blijven benieuwd. En in Volvo precies zo gebeuren. Kan dit de mask ook ombakken? Zomaar de mask. Je kon nou de mask? Je leest haar tekeningen Volvo. Tapa Dek. En dat die man zijn dat met Arkie Laurens en haar die, Meo de Mongoloog, dan Mario de niet-residerende ambassadeur in Coroni, bij de afwijkend gedrag voor leerlingen bij de onder de loep in een morgenprogramma. Is dat ook dat bij SCC en is dat vast aan Gokba. Je hebt die twee gezellige heren morgens in de uitzending. Waarvoor ik ga dan heren zo? We Arkie zie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Ik ga over het afwijkend gedrag van de leerlingen eigenlijk door een gedoogbeleid voor een ministerie dat eigenlijk de leerlingen steeds denken dat ze kunnen doen wat ze willen. Ik wist nooit dat Mario zo lief was om die vrouw de schooltas te showen. Maar look, ben jij je vrouw beneden? Nee, dat kan gebeuren. Even Mario had tas voor van Mario biga. Zo volgens mij is klein. Nee, maar Coco libater eigenlijk. Zo, maar het gaat hier erom dat eigenlijk naar zeggen voor een pedagoog, Roel Resida, dat eigenlijk een gedrag voor de leerlingen nu de veel terug te zien naar wat het ministerie allemaal toelaat. Want even look de verschillende kapsel. Ik kan stellen voor dat jongens nu stretchbroeken dragen naar school. Maar zijn nou mod of them boy? Batman dat de mij way skinny. Met tegen dus in een massap moro of nou een dame of nou een heer. Beide dragen strakke broeken. Ja, van die dames die nu letterlijk bodyfit dragen naar school. Heel strakke bloesjes. En dan heb je nog jongens met een kapsel als die van Mayo. Even nou een kapsel. Een kapsel. Anyhow, oké. We zullen een kapsel noemen voor vandaag. Maar een kapsel voor mij tapscoren. En je weet, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Wij komen uit die goede oude tijd. Mensen van bouwjaar 80. Isab Samen bedoelt toch? Die tijd waarop je netjes naar school gaat. Geen staartjes, geen oorbellen, geen piercings. Je kan boren, Jessie. Maar je zou je oorbel buiten de schoolpoort aandoen. Maar eerlijk, is er veel gedoogd beleid vanuit het ministerie. Dat eigenlijk maakt dat veel leerlingen geen grenzen kennen en bijna als een congeer zo'n agu staat op school. Wel, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Je leest haar tekeningen Volvo. Tapa Dek. En bijna agers zakdoekje leggen. Niemand zeggen in Atori. Voor een vliegtuig die de man vindt sensueus. Want de staat is heel zwijgzaam. De autoriteiten. Na zeg niets. Don't
TikTok. Maar het doordien onderzoek. En ik denk te adoro sofara. Dat was Sabrina. Maar gelukkig is die cocaïne al vernietigd. Het is helemaal gebrand. Die 488 kilogram cocaïne. Dus alle de speedy naar de junkie. Maar ik kan sa missie. Want toen ben ik goed naar Pina windrichting. Dan ben je gratis op kosten van de staat. Jammer dat kan lukken. We die zien. Ben de A Dek-O-Logish. Afgestudeerd van Dek-O-Logish faculteit. Gespecialiseerd in die Dek-O-Logische wetenschap. Master in Dek-O-Logie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. A Dek.